Maar wat voor gevoel steen je hier als burgemeester? Ja, maar een dubbel gevoel. Dat de Westermars fort is natuurlijk een klap van Burgum en voor uw mierskip. En aan de andere kant is het goed dat we nou onder slag gaan met de sloop en met het afvoeren van het puin. Zodat we verder kunnen en we naar hoe de bouwnijting kennen van de Westermar. Ja. Hoe die bouwsprutsen, zijn er al zaken bekend over hoe je hem de aanpak van een nieuwe sporthal, hoe je hem dat realiseren wil? Dat nog net helemaal correct was de wolwiet is dat we weer ombouwen op deze plak. En dat vind ik wel een heel belangrijk besluit. Omdat de Westermar gewoon voor u een heel wichtig gebouw is. En ik voor sociale context in uw mierskip heel belangrijk is. Hoe dat correct komt weet ik nog net. Maar we zullen met verenigingen, met orinstellingen zullen praten over hoe die al eruit komt te zien. En wij zullen wel van een nood en deugd maken. Die hal weer net optimaal. Hij is afbrand, dat vinden we verschrikkelijk. Maar nou die nieuwe hal gebouwd worden kan, zal er ook een mooie hal komen. Ja, uiteindelijk had het er best wel lang worden. We zijn in 4 oktober, we willen zo gauw als mogelijk dat de hal sloopt wordt. Dat had uiteindelijk nog wel 2 maanden dwarren uiteindelijk. Hoe komt dat? Het had 2 oorzaken. De eerste oorzaak, we hebben lang zocht naar de oorzaak van de brand. Die hebben we net vinden kent. En het tweede is om zo'n project, wat je toch dat afvoeren van het punt kost een week of 6. Dat is een project wat duur is. En daar had de verzekeraar het onbesteden maken. En dat onbesteden, dat kost gewoon even tijd. Al met al is het een triest of een mooie dag voor Burgum en omjouwing. Hij is echt dubbel. Het is triest dat die Westermar fort is. Dat gaat tot echt heel vol met je mierskip. Een mooie dag is dat we bouwen aan iets, een nieuw begin. En dat vind ik wel, eigenlijk wel heel mooi.